Ik ben je Ines. Ik ben Inite. En zijn hoi paak en Bette. Hoi paak en Bette. Goed. Hallo, dit is Jildo. En ik ben. Maria. En wij staan hier in. Praat. En die staat in? In Rien. Ja. En wij zijn bij het West. Nou, een film. En hoe heet die film? Ice Age. Ja. Ik kan niet zo goed Fries praten, maar ik zoek nog even dit, Cezar. Dit, dank u wel. Hallo, wij hebben een haai gevangen. Met de viswedstrijd. Hoi! Hallo! Hoe gaat het? Hoe gaat het? Met mij goed! Met mij ook! Hallo! Wat ben jij? Oh, ik ben aan het autorijden.